Het is vandaag de internationale dag van de moedertaal. En onze moedertaal hier in Limburg, dat is natuurlijk het plat. Wat is er nodig om het Limburgs levend te houden? En wat voor chique dingen gebeuren er al op dat gebied? Nog om voor die hebben in deze speciale uitzending van avondgasten over het Limburgs, van Mesh tot Molenhoek en van Harry Bordon tot heavy metal. Ik heb met mijn laatste steek der vloer goed gestoken. Die met een tafel vier gasten die het Limburgs een warm hart toedragen en er ook heel actief mee bezig zijn. Welkom allemaal, leuk dat je er zit. We gaan beginnen met een kort quizje met woorden uit dit boekje met de chicste Limburgse woorden en gezicht is samengesteld door Veldeke. Sef Mertens, toen was adviseur taal en letteren bij het Hoes voor de Kunsten en in die hoedanigheid was ze ook nauw betrokken bij het Hoes voor het Limburgs. Dat is eigenlijk een vrij jonge koepelorganisatie voor alles wat er gebeurt op het gebied van het plat. Toen mag ze beginnen met dit quizje. Het eerste woord dat we hier hebben voor dich is miepmop. Weet je wat dat is? Miepmop? Nee, ik ben bang dat ik dat net zou kunnen vertellen. Nee. Iemand anders aan tafel? Is het een vlinder? Ja, 10 punten. Voor dich, Monique Kerpen. Du bent werkzaam als hoofd kwaliteit en communicatie bij Hoera Kindercentra. Dat is een kinderopvangorganisatie in het midden en het noorden van de provincie. Het woord scheurker. Heb je er alles van gehoord? Dat weet ik wel, ja, dat is een kruiwagen. Ja. Dat klopt helemaal. Echt wel een totale verwarring vanmorgen. Maar het is de kruiwagen. Het is leuk dat je ook altijd het nieuws leert. Juliette Peters, die is leerkracht op een basisschool in Doender, in Doenrade, waar je veel bezig bent met meertaligheid. Maar kent ze ook het woord korrejoetser? Nee, dat ken ik dan niet. Nee? Iemand anders? Nee. Een korrejoetser is een huismus. Okay. Eigenlijk het tegenovergestelde van een jatsvot, zou je denken. Bist u ieder een jatsvot of een huismus? Ik denk dat ik wel van beide ben. Van beide, oké. Linda, tot slot, auteur van een Limburgs sprookjesboek. Dat gaat in mei verschijnen. Ja. U hebt zich verdiept in de 31 gemeentes en dialecten van Limburg. Ja. Is in die research ook het woord pannenpopper tegengekomen? Ja, dat is een daakdekker, denk ik. Wat goed. Kijk. Hartstikke leuk. Fijn dat je er allemaal zit. We gaan om te beginnen even terug naar december. Toen vond er in het gouvernement een symposium plaats over het Limburgs. Want er zijn zorgen over de achteruitgang van het dialect. Je moest toch niet aan denken op we straks halen, nee. Kallen en zingen precies zoals zij. We horen op een gegeven moment van iedereen, de kleinkinderen, kallen Nederlands. En dat hoort ze van alle kanten. Dat heel Limburgs lult. Dat heel Limburgs lult. Ja, Guus Stijnen wordt dat zanger en liedjesschrijver, maakt zich dus zorgen over het plat. Sef, wie stond voor de vuur? Ja, het is wel terecht dat er zorg gemaakt weer over het Limburgs. Als regionale taal doet Limburg het heel goed. Maar als we naar de cijfers kijken, dan zit er wel een achteruitgang in het aantal sprekers. Ja, laten we even kijken naar die cijfers. De meest recente cijfers uit onderzoek van Veldeke Limburg. Het zien vooral de ouderen in de provincie die nog vloeiend Limburg spreken. Van de 65-plussers spreekt 74% vloeiend plat. En dat percentage neemt af als de leeftijd daalt. Van de 18 tot 34-jarigen spreekt nog maar de helft vloeiend Limburgs. Loeren we naar de toekomst, dan is de verwachting tot het Limburgs steeds minder gebruikt zal worden. Meer als de helft van de ondervraagden denkt dat het plat in de toekomst minder gebruikt wordt. 27% verwacht dat het Limburgs even vuil zal worden gebruikt wie nu. En maar 4% denkt dat het Limburgs meer zal worden gebruikt. Ja, wie jonger dat ze is, wie kleiner eigenlijk de kans dat ze Limburgs spreekt. Herkenbaar ook voor u, Juliette? Die werkt natuurlijk veel met kinderen. Ja, dat maakt wel dat kinderen steeds minder dialect kallen. Ja. Je hebt zelf ook 2 kinderen. Ja. Wat kallen die? Nederlands. Ja, en wie komt dat? Ja, ik heb me nu wel aangeleerd om echt dialect terug te kallen tegen ze. In de hoop dat ze ook dialect tegen me terug gaan kallen. De jongste vindt het ook wel echt heel erg interessant en de wil er ook wel in zijn met gaan. De oudste zit stevig, nee mama, daar begin ik niet aan. Nee, en wie oud zijn ze?
8 en 10. Oké, dus wellicht is het al te laat. Ik hoop van niet. Ik wil gewoon vertellen ik over hebben met Monique. Ik heb het zelf ook toen, twee kinderen die Nederlands terugpraten. En herkenbaar beeld ook voor dichtschaf. Huur ze dit vaker? Ja, dit huren we wel dikker, ja. En ik denk dat een goede opmerking door Beter Plaatsen is. En die maakte Leonie Korn. Ze les ook tijdens het symposium in het gouvernement. Toes wordt eigenlijk heel veel Limburgs gesproken. Door zit de teleurgang van de Limburgse taal net die dit echt boeten, de Toes-omgeving. Dus heel veel elders die met alle goede bedoelingen stevig als Limburg spreken en toch de kinderen het Nederlands terugkrijgen. De aandachtsgebieden liggen boeten die Toes-omgeving. Ja, we kregen straks nog een tip uit Friesland ook. Hè, wat moesten ze daar tegen doen? Tegelijkertijd gebeurt er van alles in de provincie op het gebied van het Limburgs. Doe heb je wel een overzicht van. Wat springt er uit? Nou, er zijn een aantal hele leuke projecten die komen hier straks ook wel voorbij. Maar één daarvan is de LT2-methode. Dat is een methode voor mensen die het Limburgs weer willen leren. Leren spreken en verstaan. Dus niet zozeer het schrijven, maar met name zichzelf verstaanbaar maken. En die methode is al op verschillende plekken van start gegaan. In de ganse provincie? In de ganse provincie, inderdaad. En daar lopen de wachtlijsten van de wachtlijsten al vol. Wat wel het zijn wat de behoefte is om dat Limburgs ook te leren als ze het ofwel vroeger net hebben meegekregen, maar toch geen eens willen spreken. Of dat ze van boete vanaf de provincie komt. Maar echt letterlijk de wachtlijsten van de wachtlijsten, dat is echt zo? Ja. En wat zijn de motieven van jullie om mee te doen? Een stukje meekrijgen van de Limburgse omgeving. Hè, die verstaanbaar kunnen maken, aan kunnen sluiten op verschillende plekken. Maar het zien ook mensen die Toes vroeger wel dat Limburgs in de omgeving hebben gehuurd, maar net het setje nodig hebben om zelf ook dat Limburgs te gaan spreken. Omdat ze dat wat eng vingen om die drempel over te gaan. Die zeggen, nou, ik kan nou eindelijk met mijn opa in het plat spreken. En dat ging er veel niet. Ja, mooi. Ja, en taal hield ze alleen levend als de jongere generaties het oog spreken. Ja, en dat gebeurt dus steeds minder door Vrink te schoon. En een belangrijke factor daarbij is de kinderopvang. Monique Kerpen van Hoera Kindercentra. Allereerst, wat is bij u bij de opvang de voertaal? Ja, dat is een goede vraag. Bij ons in de kindercentra is Nederlands, denk ik, het meeste de voertaal. En er werd, denk ik, ook wel door medewerkers dialect gesproken. Maar ja, we hebben eigenlijk, wie de kinderopvang een professionele sector werden en eigen wetgeving kregen in 2005, werd kinderopvang het er wel toe bijgedragen dat op heel veel plekken het Nederlands als voertaal geadopteerd is, om zo maar te zeggen. Ja, dat is niet alleen bij u, dat is eigenlijk provinciebreed het geval. Zo. Er werd ook wel gedacht dat het verboden is om plat te kallen, maar dat klopt niet, hè? Dat klopt niet, nee. Dat wil ik heel graag de wereld uit helpen, want het werd wel nog heel veel gedacht. Ook bij ons in de organisatie kom ik het heel druk tegen. Ik begin druk tegen mensen in het dialect en dan zeggen ze, moest ik wel plat kallen. Nee, dat mogen we allemaal. Alleen in 2005, toen die wetgeving er kwam, toen moest er op heel veel terreinen van alles geregeld werden in de sector. Hele professionaliseringsslag gemaakt. En er is toen heel veel aandacht uitgegaan naar veiligheid, pedagogisch beleid, accommodaties, noem maar op. En ik denk dat er toen eigenlijk redelijk snel gekozen is voor wat werd de voertaal. Daar moesten ze wel gaat van vinden en gaat over opschrijven in die beleid. En toen is wel redelijk snel gezegd van we doen dat wie het op de school is, Nederlands, dat moeten ze uiteindelijk leren. En ja, als een kindje een keer gevallen is of meut het met afschiet, dan kan dat dialect ook wel. Mm-hmm. Maar daarmee werd het wel de ongeschikte taal, om het maar even te zeggen. Misschien is er onbewust een soort van fundamentele keuze gemaakt voor het Nederlands, maar dat had 20 jaar later wel consequenties. Ja, precies. Want die kinderen praten allemaal Nederlands. Ja, want toen het eenmaal zo werden opgeschreven in beleid, kwam vervolgens ook natuurlijk het stukje van er werden op gehandhaafd of in ieder geval op gecontroleerd. De GGD ging inspecties doen, de moesten zich daarover verantwoorden. Nou, dan werden ook wel in organisaties gezegd van maar Loes, we hebben dat nu zo opgeschreven, nu moeten we dat ook zo doen. Ja, en dus dat, in Friesland pakken ze dat totaal anders aan. Er is al jarenlang werd er ingezet op tweetalig beleid in de kinderopvang. Wij hebben inmiddels al 250 speelzalen of peuteropvang heet dat dan nu en kinderopvang begeleid naar het invoeren van een echt officieel tweetalig beleid. Dus bepaald pedagogisch medewerkers spreken altijd Fries met de kinderen en anderen spreken altijd Nederlands met de kinderen. De kinderen zijn natuurlijk vrij om hun eigen taal te spreken. Het gaat om aanbod.
Maar dat is hoe wij het tweetalig beleid neerzetten. Ja, en dat had dus succes. In Friesland is dit was toen met die organisatie ook naartoe zou willen. Ja, dat zou heel mooi zijn als we de stappen daar kan je het zo kunnen zetten. En ik denk dat het ermee begint om mensen in ieder geval duidelijk te maken dat het gewoon wel mag om dialect te spreken. Maar ik denk dat er ook het nodig is dan om medewerkers erover te informeren en natuurlijk ook elders. Want ik merk ook dat er nog steeds heel veel misverstanden bestaan over van die kinderen moeten Nederlands leren en dat lukt minder goed als ze met het dialect in aanraking komen. Ja, de taligheid zou een obstakel zien om goed precies, Nederlands te dat leren. is ja goed. We denken dat het, we weten dat het achterhaald is, maar dat leeft nog wel. Ja, talloze onderzoeken hebben al aangetoond absoluut, dat ja. meertaligheid positief effect heeft. Ja, is dus een plus. Nu gebeuren er al dingen op dat gebied. Hè? Ja. Sietske uit Friesland is ook in Zuid-Limburg geweest. Wie een kinderopvangorganisatie, wat gebeurt er door al? Ja, er is op dit moment een pilot die loopt op een 6-tal locaties waarin ze in meer of mindere mate met meertaligheid bezig zijn. Dus van het doen van activiteiten, de liedjes van de troubadours inzetten, tot echt tweetalig de kinderopvang vormgeven. Dus dat één persoon of meerdere medewerkers alleen de Limburgse taal hanteren en andere medewerkers alleen de Nederlandse taal. Dus daar zit wat verschil tussen. Ja. En die pilot loopt en we merken dat er ontzettend veel aanwas is. Dus dat andere locaties zich ook melden, aangeven we willen geen meedoen. We zijn hierin geïnteresseerd en we zien dat het goed ontvangen wordt. Ja, een voorbeeld is dus een liedje van die troubadours. Ja. Kinderliedjes in het Limburg speciaal gemaakt om die kinderen te stimuleren om Limburgs te kallen. Laten we even kijken naar zo'n liedje. Opstaan, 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 tieren om op te staan. Onder een douche of water het gezicht. Opstaan, opstaan, opstaan. Monique, je zit nog niet onderdeel van de pilot. Is dat wel wat ze zo willen? Dat zou in de toekomst wel een mooie optie kunnen zijn, ja. Ja, maar wat ik zeg, ik merk dat bij ons in de organisatie zijn we er wel stappen in het zitten. Maar er is wel ook nog het nodig om breed, we hebben zo'n meer dan 350 medewerkers, om daar allemaal ook dat beeld te krijgen van waarom doen we dat dan eigenlijk? een organisatie die eerst riep van maken eigenlijk. Ja. Want er zijn natuurlijk ook mensen die geen dialect spreken of die er vragen over hebben van wie duizen dat dan met kindjes die een andere toestel hebben. Er zijn natuurlijk allerlei dingen waar ze dan ook met elkaar goed naar ons kijken, dat iedereen zich er ook echt achter kan stellen. Toch nog even de vraag wie het toch kent, dat peuters die toes plat huren van hun ouders, die gaan naar de opvang en die komen terug en die praten toes ook Nederlands. Ja. Wie werkt dat? Weet je wat het voor mechanisme is? Nou goed, ik ben geen taalkundige, maar wat ik ervan begreep is dat kinderen gewoon natuurlijk al met een aantal weken mondje naar de kinderopvang. En vooral het eerste jaar is met de taalverwerving heel belangrijk. En eigenlijk eerder wie kinderen nog niet naar de kinderopvang gingen, heb ik het over jaren 80 vorige eeuw zeg maar, en een paar dagen in de week, misschien een paar uurtjes naar de Peuterspeelzaal. Toen hoorden ze heel veel dialect toe, dat ze een jaar of 4, soms 5 waren en dan gingen ze naar school. En dan had ze eigenlijk dat verankeren van die moedertaal, dat was dan al echt gebeurd. Nu kregen ze al heel snel dat aanbod in het Nederlands. En dan is dat Nederlands ook nog de dominante taal, om het zo maar te zeggen, in de omgeving waar ze dan zijn. En dat pikken die kinderen toch onbewust op? Dat pikken ze toch onbewust op, ja. We hebben nog een tip van Sietske uit Friesland voor ouders van peuters die terugkomen uit de opvang en die Hollands kallen. Sietske had het volgende advies. Het is goed als je merkt dat je kind niet als vanzelfsprekend die taal gaat spreken. Dat je hem wel zelf blijft aanbieden. Ook heel veel blijft aanbieden. Voorlezen, liedjes zingen. En dat je er ook wat zoekt naar manieren, leuke manieren om je kind uit te dagen om ook Limburgs te spreken. Ja, en zo'n manier zou kunnen zien het voorlezen van een nieuw Limburgs sprookjesboek, gemaakt door Linda Giele. Met 31 sprookjes voor elke Limburgse gemeente 1 sprookje. Geschreven in het Hollands en in het plat van de desbetreffende gemeente. Linda, wat een monnikenwerk liep me dat. Ja, inderdaad. Ik ben er ook even mee bezig geweest. Ja. Wat is even? Ik denk dat ik nu 2,5 jaar achter de schermen al daar zeker mee bezig ben. Ja, in mei verschijnt het boek. Ja. Wie kwam zo op het idee om dit te gaan doen?
Nou, ik miste iets van een bepaalde binding eigenlijk richting de kinderen. En dat betekent dat ik, wat ik zelf zie, is dat we werden heel veel geschoold in het nationale stuk, maar het regionale, dat verlezen we heel erg. En dat is zowel qua taal als natuurlijk ook erfgoed en geschiedenis en alles wat daarbij komt kijken. Ja, dus u bent zich echt gewoon verdiepen in lokale legenden en mythen en zagen. En door best met aan de slag gegaan. Ja, klopt. Ja, ik heb inspiratie geput uit onder andere het werk van Welters, wat van 1875 en van 1876 is. Van daaruit die heb ik vaak gewoon gecombineerd, die verhalen. Ben ik op zoek gegaan per gemeente. Wat zijn interessante verhalen om te vertellen? Of wat zijn leuke wetenswaardigheden? Ja. En die heeft ze in het Nederlands geschreven, die heeft ze laten vertalen. Ja. Ik kan me voorstellen dat ze ontzettend veel zelf ook over het plat hebt geleerd. Ja, klopt. Ja, ik zie nu heel duidelijk het verschil. Ik zie heel duidelijk de grenzen liggen nu, inderdaad. Het noorden wat toch iets meer richting het Brabantse gaat. Het zuiden wat het ut en de deur die de hele tijd voor zit, ook voor de naam. Heel erg leuk. Nu gaat ze, in mei verschijnt het boek. Ja. Du best ook van plan om het breder uit te rollen, hè? Om het een soort educatieve functie ook te geven. Gaat ze een tournee maken langs scholen en kinderdagverblijven misschien? Wie Monique, wie Hora? Nou, kijk, ja. Wie is al geweest? Ja, de connectie is al. Dus ja, absoluut. Maar is er al het idee dat ze met de boer op gaat? Ja, ik heb een schatkist en op het moment dat ik daar op scholen, ik ben zelf al in Midden-Limburg op scholen door met aan de slag gegaan. Gewoon om te testen van wat duidt het nu met kinderen uit het beoogde resultaat wat we gaan willen. We merken gewoon dat ze enorm enthousiast waren van het concept wat we hebben neergezet. We willen gewoon dadelijk ook voor de scholen educatief materiaal en lesbrieven beschikbaar gaan maken. Ja. Zodat ze er ook zelf mee aan de slag kunnen. Want ook ik heb natuurlijk maar een beperkte agenda. Inderdaad. Het wordt al een monnikenwerk, maar je hebt nog genoeg werk aan de winkel toe te huren. Ja. Wellicht, Juliette, is dat gaat verbieden op school. Limburg is geen vak op school, misschien nog niet. Toch zijn er scholen in de provincie die zich bezighouden met meertaligheid. In basisschool Petrus Canisius in Put en Doender is er een van. En daar werk ik toe. En bij u op school zitten kinderen uit het AZC, er zitten kinderen uit Oekraïne. Dus die meertaligheid die is er sowieso aanwezig. Wat voor kinderen zitten er bij dich in de klas? Ja, mijn eigen klas heb ik echt leerlingen uit Oekraïne inderdaad en van de noodopvang in Sittard. En allemaal verschillende talen en culturen. Ja, dus het Limburgs is bij u gewoon één van de vele talen die gesproken werden op school. Dat klopt, op de hoofdlocatie wordt dat sowieso wel gedaan. Ja. En wie geeft je aandacht aan al die verschillende talen? Dat lijkt me best wel lastig namelijk. Het hoeft niet per se lastig te zijn om ermee bezig te gaan. Ik denk dat als ze juist dat kinderen het goed duidt, dat ze aandacht besteedt aan hun eigen taal. Ja, kinderen gewoon ervan groeien en vind je dat fijn. En dan maakt het niet uit welke taal dat is. Als er aandacht aan besteed wordt, is dat positief. En op wat voor manier doet je dat? We hebben een taal van de maand. En als we de taal van de maand hebben, dan hebben we een 5-tal woorden, zinnen, waarin we met elkaar in gesprek gaan. En dan bijvoorbeeld van wie begroet ze in die taal of wie ze smakelijk eten in die taal. En op dit moment is februari stuit ook het Limburg centraal. Net voor de vakantie hebben we ook een Kalmer-platdag gehad. Dus het is de hele dag plat gekald door degenen die dat kennen. Ja, daar werd wel heel positief op gereageerd. Ja. Eind vorig jaar brachten 4 een bezoek aan een basisschool in Sint-Odiliënberg. En de directeur doorzag, Limburgs hebben voor echt geen ruimte en echt geen tijdvuur. We moeten alle zeilen bijzetten om het Nederlands goed aan te leren en goed te onderhouden. En we merken de afgelopen jaren dat er echt wel een verschil is qua instroom. Dat zal ook per school ook wel heel divers zijn. Maar hier hebben we echt te maken met kinderen die met minder taal, zowel in de moedertaal, het dialect, als in het Nederlands binnenkomen. Ja, wat zou je willen zeggen tegen deze directeur? Wat is wel de meerwaarde van ook aandacht hebben voor het Limburgs? Dat eigenlijk een beetje wat ik net ook al zei. Als ze erkenning geeft aan de taal, ook als dat in toestel is, dan duidt dat voor kinderen juist een positief stukje brengen. Ja. Zou het een vak op school moeten worden, bijvoorbeeld Limburgs?
Linda? Nou ja, ja en nee. Ik denk dat er ook heel veel schuld in het stukje spelen. En het speelse en op een speelse manier het overdragen. Want ik denk dat kinderen daar juist enorm veel van leren. Enerzijds taalkundig natuurlijk, dat zou je heel erg mooi zijn. Maar ja, ik denk dat ze meer opslaan op het moment dat ze het spelenderwijs met gaan krijgen. Dan dat ze access maken er een vak van. Ja, we hebben die vraag ook gesteld aan de gedeputeerde voor cultuur, Jasper Kunstelaars. Moet Limburgs een vak weer op school? En dit is wat hij zag. Om het Limburgs vast onderdeel te maken van het onderwijspakket, ja, daarvoor zou het Rijk een andere status aan het Limburgs moeten geven. Maar er is wel degelijk ruimte, ook binnen de onderwijswet, op de kinderopvang of in het basisonderwijs, ook die Limburgse taal gewoon in de klas te gebruiken. Dus het kan wel, het is wettelijk toegestaan. Ja, er kan veel. Wat zou je willen zeggen? Je zit toch een soort koploper eigenlijk als Petrus Canisius op dit gebied. Wat zou je willen zeggen tegen andere scholen? Ja, als school het interessant vind je, ja, meld je vooral bij een van ons en we kunnen samen gaan kijken van wat doen we weer al en wat zou hier bijvoorbeeld ook kunnen doen. Ik wil niet zeggen dat we het op school perfect doen. Ik denk ook niet dat dat de insteek moet zijn. Ik denk als ze er aandacht aan wils besteden, dat er altijd wel een manier is om door met om te kunnen gaan. Ja, en had het effect? Zie je dat ze kinderen meer plat gaan kallen? Dat is lastig natuurlijk. Dat is lastig te zeggen, ja. En dat is eigenlijk ook een conclusie die de provincie vorige week zelf trok. Er zijn allerlei initiatieven op het gebied van het Limburgs. Maar had het effect, dat is nog steeds heel lastig te meten. Dat wordt een evaluatie trouwens van het convenant Limburgse taal. Het zijn afspraken tussen het Rijk en de provincie over het bevorderen van het Limburgs. Nou ja, daar zijn ze dus mee bezig. Maar de effecten, dat is nog niet helder. Wat moet er nu de komende jaren echt gebeuren, Zef, om stappen te zetten? Ja, om nog heel even erop in te heuken. Ook echt van het Limburgs een vak maken. Dat is binnen de lopende projecten niet de ambities. Met name aansluiten bij wat er binnen het onderwijs gebeurt. En ruimte creëren om toestalen te gebruiken voor onder het Limburgs. Maar er zijn natuurlijk heel veel verschillende talen. Maar wat er nodig is om al die initiatieven ook met elkaar te gaan verbingen. Duurzaam te gaan neerzetten en met name provinciebreed de regie te gaan voeren. Wat nu gebeurt, er gaat een Put en een Doonder, maar de rest van de provincie deed dat niet. Juliette werkt van de Onderwijsstichting, die hebben er ook ruimte voor gegeven. Die zeggen, we willen ons heel hard voor maken, maar ja, we hebben een onderwijsstichting en die hult ergens op. Willen we dit provinciebreed gaan doen, dan ligt door de verantwoordelijkheid en de taken eigenlijk ergens anders. Willen we dit echt provinciebreed gaan uitrollen, de projecten gaan coördineren, dan is er een plek of mensoren voor nodig die dat gewoon vormgeven. Ja, en die moeten komen, denk ik, vanuit en plaatsvinden in het huis voor het Limburgs. Ja. Samenhang is cruciaal, regie is cruciaal. En dat vind ik ook gedeputeerde Kunstelaars. Ja, ik denk dat samenhang een van de belangrijkste succesfactoren zal zijn. Dus wie brengen we de mensen, de gemeentes, maar ook de organisaties, het onderwijsveld bij elkaar om samen te kijken welke stappen we moeten ondernemen om dat Limburgs die betere plek te geven die het echt verdient. Een dialectkallen in die statenvergadering? Ja, wettelijk gezien zitten er nog wat belemmeringen aan om het dialect te hanteren in openbare plekken, zoals de Statenzaal, maar ook bijvoorbeeld de rechtbank. Dat zijn ook plekken waar het Limburgs nog niet is toegestaan, wat bijvoorbeeld bij het Fries wel is. Maar ja, er zit nog veel spanning. Voorlopig mag het nog niet, maar weer wet in de toekomst en mag het allemaal wel. Ja, en ze trekken 1,1 miljoen uit extra voor het Limburgs, het nieuwe provinciebestuur. Dat is goed nieuws. Of zeg je, dat is nog maar een begin? Nou, het is zeker een begin. Ik denk dat we sowieso pas een begin gemaakt hebben en we willen hier gewoon groeien. Het is overigens nog niet bekend worden dat die 1,1 miljoen precies naartoe zou gaan. Maar laten we door een start mee maken en dan weer goed groeien. Goed, verstaan aan het begin met heel veel positieve energie. Dank je wel voor uw aanwezigheid. Op 1 Limburg ving ze nog veel meer over de Limburgse taal. Bijvoorbeeld deze explainer om alles nog eens op te frissen en op een rijke te zetten. Het Limburgs is een regionale taal, maar geen officiële rijkstaal. Een schoggel. Ja, dat is op 1 Limburg. Bedankt voor het kijken en een hele fijne avond.